Sporting Hasselt speelt zondag hun laatste wedstrijd van het seizoen thuis tegen Dessel Sport. Als ze winnen zijn ze kampioen en daarom is het stadion volledig uitverkocht. Ik bel met een van hun voorzitters, Sam Kerkhoffs. Sam, hoe snel zijn die 4250 tickets de deur uitgevlogen? We zaten al na het afluiten in Houtvenne, de 5-6 uur die daarop volgden. Was het al, waren de dinners waren uitverkocht, de zitplaatsen allemaal uitverkocht. Dus dat is enorm snel gegaan eigenlijk na het afluiten zondag van de wedstrijd. En nu ging het nog de laatste 24 uur, 48 uur over enkele tickets op de staantribunes. En alles is de deur uit. Je speelt tegen Dessel Sport. Wat kan je ons al vertellen over die tegenstander? We zijn de hele match daar hebben we gemakkelijk gewonnen met een monsterscore. Maar dat was zeker niet de juiste verhouding, zeg maar. Dus ik verwacht wel ook dat ze op eerherstel gaan zijn. Ze hebben van voor zeker kwaliteit lopen. Dus het gaat zeker een strijd worden en ze gaan het ons ook niet cadeau doen. Daar ben ik ook zeker van. Ja, en een titelwedstrijd is natuurlijk altijd iets speciaals. Hoe gaat het met je zenuwen nu al? De ene dag beter dan de andere en vandaag is een dag met veel zenuwen. Dus. Hoe komt het vandaag dat er meer zijn? Geen idee. Ik sta op en je denkt wat meer aan scenario's dat het niet goed gaat lopen dan gisteren. Ik weet het niet. Ja. Morgen zal het misschien weer vol euforie en zelfvertrouwen zijn. Hopelijk. Hoe is het met de zenuwen van de spelers? Zijn ze klaar voor die belangrijke wedstrijd met toch een grote druk? Ja, maar ik heb wel echt het gevoel dat ze klaar zijn en vooral dat ze veel goesting hebben. Ik had net een gesprek ook met Mehdi Bounou hier op mijn bureau en die begon er zelf over. Ik heb het hier ook gehoord de laatste 2 dagen. Die hebben er allebei bijvoorbeeld al heel veel zin in gewoon. Vol huis voor een titel spelen, ja, dat zijn natuurlijk kinderdromen. Ik denk dat we gewoon de wedstrijd snel in handen moeten pakken en snel een statement maken. En dan is het genieten ook. Hè. Ik denk dat we ook dan niet mogen vergeten, vol huis, veel sfeer hopelijk. Ja, het zijn spelers bij die dat nog niet te vaak hebben meegemaakt, dus daar moeten ze van genieten. Dus stress, het zal sowieso gezonde stress zijn, maar dat mag geen rol spelen. Ja, je noemt Bounou en Dirks. Hoe belangrijk zijn zo'n ervaren spelers om die rust in die groep te houden dit weekend? Ja, wel heel belangrijk. Je voelt, er zijn natuurlijk jongere spelers die nog niet zoveel hebben meegemaakt in hun carrière, die iets zenuwachtiger zijn. En dan merk je wel dat zo'n jongens, die hebben heel veel vertrouwen, die hebben het allemaal eens gedaan. Dus dat helpt wel enorm, ja. Dat is zo. Een laatste vraagje nog. Heb je je agenda maandag al vrijgemaakt om uit te kateren? Nee. Ik heb, en dat is heel dom, maar ik heb 90 Minutes live in Hasselt, 's avonds maandag. Dus ik zit dan ook aan het denken, in het scenario dat we kampioen worden, ja, dan gaat dat een geweldige kater zijn en een heese stem. En in het scenario dat we niet kampioen zijn, dan gaat het ook een enorme hel zijn om dan net in Hasselt de live show te moeten doen. Maar ja, oké, ik kijk er wel naar uit, laten we zo zeggen. Dan zou het een sportieve kater zijn. Maar ik denk dat je niet de enige zal zijn in de zaal dan met een kater, ook als jullie kampioen worden. Nee, dat klopt. Dankjewel voor de uitleg, Sam. En de kampioenenwedstrijd van Sporting Hasselt tegen Dessel Sport kan je zondagmiddag live bekijken in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.